Maar april de nieuwe single. De meeste artiesten zeggen, ja, daar kan ik nog niet te veel over vertellen. Maar dat wouden we van jou niet horen. Nee, zeiden ze net ook al tegen mij. Nou ja, weet je, de titel kan ik vast verklappen. Als ze lacht. Hij komt in april uit. En ik kende het liedje van Michiel Ruiter. Die heeft dat een aantal jaren terug uitgebracht. En ik vind het een super plaat. En hij heeft dat helemaal in Oostenrijk. Het is een prachtige productie wat hun hebben gemaakt. En ik vond het zo'n leuk liedje. En ik dacht van, nou, dat gaan we op het nieuwe album doen. Maar ja, weet je, Lieve te dik in de kist heeft ervoor gezorgd dat ik een bomvolle agenda had. Heel weinig studiotijd. En Welon is natuurlijk een jongen die ook heel druk is en heel weinig studiouren heeft. En dat moet maar net met elkaar zijn agenda passen. Dus het was een beetje krap tijd om wat uit te brengen. En inmiddels is de single alweer 9 maanden geleden. Dus het wordt weer tijd voor iets nieuws. Dus we hebben gezegd, we brengen hem uit als single. En we gaan wel zien hoe de mensen erop reageren. Het is weer een hele lekkere plaat waar ik me heel goed bij voel. En ik hoop dat de mensen het leuk vinden. Wensen moet je altijd houden en dromen moet je ook altijd houden. Maar ik ben een heel bevoorrecht mens. Ik heb heel veel geluk en plezier in mijn werk. Maar ik heb ook een fantastisch gezin thuis en ik heb mijn ouders nog. En weet je, dat zijn ook de dingen eromheen wat meespeelt, waar ik gewoon super trots op ben. En ja, dat koester ik, weet je wel. Ik heb 3 hele mooie gezonde kinderen. Dat gaat ook allemaal heel snel. De oudste gaat inmiddels weer naar het voortgezet onderwijs. En ja, daar geniet ik van. En ik probeer daar een hele mooie balans in te maken. Ik heb natuurlijk het café erbij gehad. En dat was iets te veel hooi op mijn vork. En nu heb ik echt dat ik denk van, ik heb en tijd voor mijn gezin en tijd voor mijn werk. En voor de rest, zolang het me gegund wordt, ja, dan gaan we genieten.